Yo boys and girls. Mijn naam is Alta Dylan. Yo boys and girls en welkom bij alweer een nieuwe FIFA video. Mijn naam is Alta Dylan en vandaag gaan wij een FIFA video doen. En we gaan sowieso nog FUT birthday bij doen. FUT ja, wel, ik heb promo dat er dan nog komt. Ik heb nu nog een FUT birthday pakketten klaarstaan. Maar ik ga vanaf vanavond heb ik terug FUT birthday pakketten klaarstaan. Dus we gaan sowieso FUT birthday pakketten openen. En ja, let's go. We gaan de daily login elke dag doen. Dus ja, let's go. Oké, boys and girls. We hebben de Century of Matches allemaal voltooid. We hebben 100 matches op zijn prof gespeeld. De afgelopen weken. Dus we hebben 5x84 en een premium gold pack. En hoeveel moet ik nog voor Century of wins? Moet ik er nog 4 van doen, dus die heb ik ook. Een van deze. Dan heb ik ook een 5x84 plus players pack en een premium gold players pack. Dus we gaan eerst. De premium gold players pack open doen. Oké, daar komt een borden uit sowieso. Dat dekkie. Hadden die al niet dubbel? Nee, ik had die, maar ik heb die ingeleverd geloof ik. En dan een 5x84 plus players pack. Oké, we pakken een walkout. Braziliaan, CDM, Fabinho, lekker. Rodri, Parejo, Pogba en Eurigaard. Oké, dat is decent. En ik heb er nog een 7,5k pack. Waar ik nog een preview pack dat ik nog kan doen. Dus we gaan wat preview pack pakken. Gewoon een rare Nederland centerback. Ik vind het juist. En zo speelt hij bij FC Port. Ah, Sporting Port. Sporting Club de Portugal. Is hier nog veel goals dan moet ik moeten doen met die Gregor? Nog 5 goals. Dan moeten we 5 matches spelen met Base Maldini. Oké. Dan 3 clean sheets houden met Base Maldini en out of position Zania Maldini. Oké. En dan moet ik Gregoire en out of position Maldini. Oké. Okay. Ik kan door Mandini. Normaal gezien moet er allemaal lukken tegen volgende week ergens wel. Maar nu ga ik even stoppen met FIFA, want ik heb het een weekje gehad.
Oké, het is bijna 7 uur. En ik heb hier een 80 gereden. 80 plus rare gold player pack. En 84 plus rare gold player pack. We gaan eerst de 80 plus rare gold player pack openen. Daar zit gewoon een 80, 81 of 82 in. Dat is een 81 Hofman, die ik al heb waarschijnlijk. Nee, toch niet. Ik heb die ingeleverd in de vorige Icarus misschien. Zo. En dan 84 gereden rare gold player pack. En dat is een wildcardje. Hopelijk krijg ik een tent. Nee. Donnarumma. Lekker. Lekker Donnarumma. Lekker. Dat is al de eerste pack waarin ik een wildcardje pack. Oké, het is 7 uur. Normaal gezien, ja, ik heb... Normaal gezien is er nu een daily login. Uit. Hier, 88 plus Prime Meter World Cup, dat ga ik niet doen. Die ga ik ook niet doen. Ik heb al genoeg swaps tokens. Die zien nog niet uit, de daily login. Die zien nog niet uit. Nu is uit FIFA gaan we terugin komen. Want het is echt raar, het is 7 uur en de daily login is niet uit. 7 uur, FIFA, het is 7 uur. Wat er nu om 8 uur is, NFA. Ja, want FUT 17 is uit, dus. En de Icon Pack was er straks ook niet, dus. Kom aan, geef me die. What the fuck? EA! 7 uur, man, hem is niet uit. What the fuck? FUT 17 was niet uit. Echt waar, jongen, EA, gekleurd. Je kunt mensen kloten, man. De login is nog niet uit, what the fuck, G? En die moet uitkomen vandaag, hè? What the fuck, G? De daily login moet eruit komen, hè, jongen? Derde keer dat ik FIFA ingaan, hè? Als het nu niet in zit, hè, dan... Twee dikke maten uit. Dus je modifier zit erbij, ja. Maar EA, waar is die... Waar is die... De login? Geef hem actie nog eens een kans. What the fuck, man. Oké, boys and girls, het is 8 uur. Dus nu ga ik eens proberen. En eens zien of dat de daily login er eindelijk is. Maar ik denk van niet. Kom aan, daily login gaat er zijn. Ah, we hebben hem gezien. Hupla, daily login is er. En we gaan onze bronzen speler inleveren. Zo. Ja, let's go. We hebben onze bronzen speler ingeleverd. En we krijgen een rode Defiant ofzo. Abedipele. Lekker, boys. Lekker. Wat gaan we nu krijgen? Een 83 dubbel pack. Hopelijk krijgen wij een futures. Ah nee. Een Fut Birthday, niet een Future Star, een Fut Birthday uit die pack. Dat zal wel niet. 81 plus dubbele Tour Red Bulls. Oké, dat is zomer, 85 bij Beieren. Dat zomer nu bij Beieren?
What the fuck? Oh ja, kijk, sommige speelt nu bij Bayern. Dan nu de 83 plus dubbel pack. Dit is hem zeker een borde. Engels, centerback. John Stones. Had ik verwacht dat die dat ging zijn. Alleen maar. Oké, decent, decent. Nu gaan we op het tweede account ook eens de daily login upgrade doen. Dus we gaan naar profiel. Nee. Wauw. We gaan naar overschakelen naar andere gebruiker. En we gaan naar Dylan en zijn YouTube. Dat is mijn tweede account. Daar gaan we ook FIFA op aansluiten. Dus en ook FIFA opzetten. En zien wat we daaruit gaan krijgen uit die pack. Hopelijk krijgen we daar iets beter uit. Maar dat weet ik nog niet. Zullen we wel zien nadat ik de opname gedaan heb. Wij gaan sowieso mijn tweede account blijven gebruiken. Voor de daily logins altijd. Ik heb gisteren dus ermee een SBC moeten doen. De daily login is nu uit. Ook hierop ga ik de daily login doen. En waar staat die? Die moet hier staan. En hier staat die ze. En dat is de daily login. Brons en hup. Lekker, de login is gedaan. Ja, wauw. Hier gaan we allemaal nemen. Hier hebben we allemaal genomen. En hier hebben we al een level omhoog, dus hier gaan we voor de Hunter. En we gaan voor Hunter. Een hunterkaartje is altijd wel lekker. En de daily login ook. Ook een 83 plus dubbel pack. Dit is eigenlijk gewoon een beetje mijn SBC account. Voor daily logins en zo. 81 plus 2 gold pack. Geeft me iets beter dan de vorige gold pack. Ja, dat is gewoon chill wel. Dat is kut. En die heb ik zelfs al dubbel. Dus ik ga gewoon er wel wat in smijten. Ik ga er niks meer in. Updating store. Oké. 83 plus dubbel. Geef me hier wel een balkaart uit. Hier is deze bek is beter. En deze is Italiaans centrumit. Dit is Verratti. Die heb ik al zoveel keer gepikt op mijn main account. En Rice. Rice baby. Lekker boys, lekker. Hier hebben we geen preview pack op. Ja. Terug naar de main account. Want daar heb ik iets op. Dat ik moet laten zien. Dus ja. Terug naar het main account. En dan ga ik deze video stilletjes aan mijn bed in. Omdat ik ben de vorige FIFA video aan het uploaden. Hopelijk is die op tijd geüpload. Want het duurt wel erg lang voordat dit hier geüpload is. Maar het is ook een video van 1,5 uur, dus ja. Dat duurt wel ietsje langer. Ultimate team. Wat gaan we eruit krijgen? We moeten gewoon naar de Ultimate Team gaan. Geen keuze. We moeten naar de Ultimate Team gaan. Oké. Morgen krijgen we het Daily Objective. Johan Marquinhos en Bertie Swaps Token Jurcic. Ik hoop dat we snel die swaps kunnen inleveren. En dit is zo'n beetje een team. Oké. Grealish is geblesseerd. Maar ik heb eventjes voor die objective
heb ik dus Baby Maldini, Base Maldini. Ik moet daar 5 potten mee spelen. En Ederson heeft de laatste pot dat ik gespeeld heb vandaag, heeft hij dus 2 goals gekregen. En Lineker, je ziet hoeveel goals dat hij al gemaakt heeft. Lineker heeft in 3 matchen 21 goals gemaakt. Dat is ongeveer een 7-tal goals per match. Als je dat zou uitrekenen, Barnes daarentegen heeft 3 matchen en 7 goals. Ook een decent kaartje. Vidic, 4 matchen, 1 goal, 1 assist. En echt. Emerson Royal, 4 matchen, 2 goals, 2 assists. En die Gregore. 3 matchen, 15 goals, dus ik moest 15 goals maken met Gregore. Ik ga die gebruiken tot als ik die objective niet meer moet doen. Dus deze is. Ik moet nog out of position Maldini hebben. En toen 84 plus player packs, die heb ik normaal gezien morgen. Dan clean sheets heb ik normaal gezien dinsdag. En dan zal ik 5. Heb ik normaal gezien woensdag of donderdag. Win 8 squad battles op semi-prof. Met Put Burton en Jesse Lingard. Put Burton is Jesse Lingard en Team Week Rashford. Die kan ik combineren. Dus 8 wins en 7 squad battles spelen. Ah nee, wauw. Dat kan ik niet combineren. Dat kan ik niet combineren, fuck. En dan win 10 squad belts op semi-prof. Het out of position is Maldini. Fit birthday Gregor. Fit birthday Lingard en fit birthday Alessandrini. Dus dat is eigenlijk volgende week pas als de vorige FIFA video online staat. Dan heb ik deze pas eigenlijk een goeie kunnen unlocken. Ik denk tegen dat we de 12e completion hebben gedaan, dat ik die wel heb. Ongeveer, hoeveel dagen dan nog? Ja, ik denk dat we dan wel ongeveer zullen hebben dat we de packs hebben. Op naar morgen. Oké, boys en girls, we hebben Century of Wins voltooid. Eindelijk, na 100 potjes te spelen. Dat is meer, denk ik. Heb ik eindelijk de Century of Wins. 104 potjes heeft me dat gekost. Oh my god, 104 potjes moeten spelen. Met die Century of Wins. Eerst een Prime Gold Players pakket uit voor hun. En daar zit in Engels Center Mid. Henderson, lekker, decent. Tomiyasu heb ik getradable. Ja. En nu de volgende pack is een 584 plus players pack. Dus wat zit daarin? Daar gaat er geen 84 in zitten, hè? TDM. Kimmich, maar ik heb u al. Ik heb u al, Kimmich. Kimmich en Sommer, die moet ik ergens in gaan verwerken. Welke gaan we dat doen? De Hero Player Picker nog zeker? Nee. Wat moet ik het dan verwerken? Julian Brandt zeker? Nee. Ik ga het ook niet verwerken. Ik ga het gewoon even FUT17 verwerken.
Nee, want... in welke moet ik het dan verwerken? Even Gerard beginnen, hè. Nee. Bobby is dat een van de Premier League. Ja. Dan gaan we Iwobi doen, hè. Dan gaan we Iwobi doen. Goalkeeper had ik ook nog sommer, geloof ik. Dat had ik ook dubbel. CM. Pogba. Echo. Right winger. P.P. Anders. Left winger. Santos center forward. Right back. Center back. Jones. The left back. Kom ik er net niet. Dus die moet er even uit. Misschien moet ik daar naar links midden zetten. Heb ik die nog? Hier zitten. En dan naar rechts midden neerzetten. Voor 86 Kulusevski. Oh, net niet. Ik moet nog één rating. Gewoon ST pakken, Tiger pakken. Lautaro. We hebben nog een 85. Gewoon met Wan-Bissaka. Right wingback, waar ben je dan? Right mid. Nu wil ik gewoon een centerback kopen. De licht. Ja, maar dan heb ik een 85. Ja, dat heb ik dan tijdig niet. Ik ben naar Robertson, heb ik een... Inderdaad 250 en Skriniar gaat me gewoon nog goedkoper. Hopla.
Kimmich is verwerkt. Nu hebben we een premium Electrum Player Spec. Daar zit niet goed in. Spijtig genoeg. Maar ja. Gaan we verder doen aan de SBC Top Forum. Team of the Week Players Minimum 1. Ja, Nelson ga je dat inleveren. Patrick Schaik. Pepe Andersson. Het. Holy. Martinez. Emiliano Martinez. Lieve. Rechtsback. Ook even aankopen. Ricardo Pereira. En 83 graden leftback. Fernand Mendy. Fernand Mendy gaat sowieso regels 5k in 5,6 5,7. Ik had het prijzen gehad, zo'n 3 kakels. Dat is maar 1,5, 1,4. Lekker. En nu hebben wij ook Iwobi in de club. En gewoon omdat we een dubbele. Zomaar een dubbele Kimi hadden gepakt. Dus 89 Iwobi is ook in de club. Welkom in de club, Iwobi. En nu hebben wij een mixed player spec. Waar we gewoon een bronzen rijraad krijgen. Decent, decent. Ja. Ja. Oké, boys en girls, we hebben net week 2 goud voltooid. Wauw, sorry, dingen. De microfoon was weer niet aangesloten. Maar we hebben dus week 2 goud gecomplete. En nu hebben wij ook nog Food Birthday Party Family Ties verdiend. We hebben out of position Daniel Maldini gekregen. Die speelt bij Spezia. Wauw. Dus die moet ik erin zetten in mijn team. En ja, daar moet ik 7 potjes mee spelen. Wat heb ik nog van de objectives gezien? Ah ja. Even zien wat ik toen had. Ik had Rangers, dus ik moet naar Rangers gaan. Four lads had a dream. Dus en dan mega pack heb ik level 21. Ja, let's go. Nu hebben wij. Wat hebben wij nu voltooid? Een 284 plus player spec. Let's go, geef me iets goed. Het is een walkoutje. Het is Spaans, het is center mid. Maar ik go 86. Het was dus echt niet goed.
En 34 Kovacic. What the fuck? Jee. Jee, what the fuck? Waar heeft hij met zo'n slechte kutpacks? We hebben nog wel een preview pack. Die dat we kunnen doen. We krijgen uit de preview pack. On borden sowieso. Engels. Centerback. Tomori. Lekker. Hoeveel is die waard? Moet ik eens even zien hoeveel het die waard is. Misschien is dat de pack wel waard. Tomori. Het zou de pack waard zijn, maar ik weet niet of ik hem ga kopen. Ik moet er even nog over nadenken. Oké, boys en girls. Het is 2-7 en ik hoop dat de hele login upgrade er is. Ik hoop het echt. Gisteren was hij ook tot om 8 uur uit. Ah, daily. Good birthday day login, let's go. Dan gaan we die doen, ook op het tweede account. En Nielsen gaan we inleveren. Voor een good birthday daily login. En wie gaan we pikken? Ik denk dat we gaan voor Sanchez. Sanchez. Fantasy Foot. Oké. Hoeveel coin, hoeveel tokens moet je inleveren voor three, half, 70. En dan Crespo. Good birthday team 1, nee. 10. Ik erin leveren voor een 85x10. Good birthday loon Marquinhos en token. We zien hoeveel dat we er al hebben in de club. Misschien dat we al zo'n pack kunnen doen. Eén, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht. Kunnen we van drie en van vijf doen. Dat we meer content hebben. Dan drie, vijf. Dus, de Food Birthday team 1. Hoi, FIFA heeft het weer hangen, hè? Ik wil weer een SBC doen. Hoppla. Oké, second try gaan we proberen fit in te komen. Die Marquinhos zou ik willen, die Müller zou ik willen. Die Zinchenko. Waar staat dit hier tussen? Oké, okay, swaps. Vorenberg, Fit Birthday. Ah,
Heb dat één, al één SBC gedaan. De 82 maal 20. Twintig plus maal 20. Let's go. We hebben 8 tokens ingeleverd, dus we hebben een 32 plus maal 20. Een Food Birthday Team 1 player. En 31 plus 2 naar gold. Wat gaan we krijgen? 31 plus 2 naar gold. Een walkout. Lekker, lekker, lekker. Braziliaan centerback. Oh, Thiago Silva. Oké, met het team. Food Birthday Team 1 player. Ik ga wachten als laatste. Nu eerst de 32 plus maal 20. Hopelijk pakken we dat walkout uit. Doen we. En we pakken een Duitse CDM. Kimmich voor de tweede keer in de video. Die moet ergens in. Uit Zeko. Oké. Kimmich. Fabinho. Neymar. Fabian. En Ramsdale. Kimmich, Fabinho, Neymar, Fabian en Ramsdale. Die moeten we ergens in zien te verwerken. Waar gaan we beginnen? Hier een review player pack. Hier een review player pack. Kimmich. CDM. Fabinho, Vera, Danjuma, Rexmira, Havik, Igo, Fitz, Deco, Gert Moreno, Intkot, Petek, Bono, centerback, Hero, en John Stones, rechts en back, Derek, Wan-Bissaka. Ik hoop dat we het halen. En we hebben het met een body. Dus. Dat is een 84 gereden squad van de Year Review Player Pick. Gedaan. Mixed Player Pick. Ah ja, Neymar. Fuck. Dus daar moet ik nog ergens iets mee gaan doen. Neymar, Fabian en Ramsdale. Neymar, Fabian en Ramsdale. Maar Fabian en Ramsdale ga ik 80 plus player pick steken. Maar Ramsdale moet ik erin steken. Maar Fabian nu kunnen eigenlijk allemaal old commons gebruiken dat we moeten.
Helaas. Huppala, 80 plus player pick. Let's go, wat gaan we krijgen? Dumfries, Dumfries, Dumfries. Lekker. Altijd lekker om te hebben, zo'n Dumfries. Oké, okay, rare player spec. Mixed player spec, wauw. Ja, dat is een bronzen. Dus ja. Milenkovic, Milik en Embolo. Dat is tradable, dus dat kan ik verkopen. Good birthday team, 1 player pack, let's go. En daar krijgen we uit een good birthday natuurlijk. Frans, goalkeeper. Lafol. Niet dat ik die ga gebruiken, dus ik ga die direct inleveren. In de player pack, geloof ik. Hier een review player pack, denk ik. Ik moet een 86 gegeven squad hebben voor de year in review player. 1 van 2 completed. 86 gegeven squad met team of the week. Heb ik een team of the week in de spits? Eigenlijk niet. Haalt allemaal erin. Sancho mag erin. Uitwinger. Maria mag erin. Parejo mag erin. Of als het. Goal team of the Roma mag er eigenlijk ook in. Back. Bring back heb ik niet. Posten. DDM. Dat is. Kijk niet heb. Rechts back, right wing back misschien. Center back. Dat is goed. Ja, dat is goed. Nog 1 rating hoger gaan. Dus. Wat neemt ik hoger de speed dan? Een center forward heb ik daar iets van. Ja, maar iets heb ik gemaakt. Kunnen we daar zo weg? Hier. Mag niet weg. KDM. I'm first. Weg, maar ga ik niet meer halen. In principe. Ach. Ik wou ook wel weg. Daarmee halen we het net. Courtois, sorry. Ik heb het net ingeleverd. Hier een review player pick. Oké. Okay. Even player picks doen. Payet. Payet.
Ga eens zien, ik ga eens de waarde checken van die spelers. Map uit lijkt me wel het duurste. Dus Payet, Dimitri Payet, Fofana. Juste Fofana. Ah, wacht, dat is niet de juiste. Kijk of Fofana is. Die gaat voor 171k. Timber. Timber gaat. Timber is sowieso al niet te doen. Payet. Dimitri Payet 83. En Diaby. Dan is Fofana toch wel de beste optie, denk ik. 171k voor die kaart. Dat is de beste optie. Oké, het is een 88 graden centrumit. Die ik waarschijnlijk niet meer gaan gebruiken. Maar het is een centrumit van de Franse competitie. En we hebben nog een toegevoegde gold player spec. En allemaal iets inzetten en daar zit nu niks goed in. Jawel, nee toch niet. Dan heb je het 34. Wow. Hebben we terug een 10 winterpakket in de store? Dat is de vraag. 1. Dus, ja. Er is nu niet veel meer te doen. Ja. Maar misschien wel nog die ene. Put 17 doen. Dan kan ik nog. 17. Die gaan we niet doen. Nu gaan we door naar het tweede account. Maar dan ga ik even voor de opname stoppen. Oké, nu zijn we op het tweede account aanbeland. En hier moet ik eventjes de muziek afzetten, dus ja, let's go. Oké, we komen aan op het tweede account. Waarin heb ik dus, de daily login challenge gaat doen. Daily login upgrade. Ik hoop natuurlijk dat ik ooit Koeman pack of Puskas. Birthday, oké, ja. Weet wel. Nu moeten we de daily login doen. Ik heb nog allemaal die andere spelertjes op. Het enige wat meer boeit is het birthday daily login. Waar we gewoon een bronzen speler moeten proberen naar. Ik weet niet of ik het kijk, maar. Hebben we ingeleverd en hier gaan wij voor. Ouch. Nee. Wie is dat? Zitten we met de kaart uit. Oké, wat we hier ook op hebben. Dit is de vierde completion. En team of hier. Footbird, Eloy, Machine. En token. Ga je zien hoeveel tokens dat we hier op hebben? Dat kan ik me niet herinneren, hoeveel tokens we hierop hebben. Ik denk dat we hier maar 1 token hebben. 2 tokens. Dus wat we hier kunnen doen, is die icon voltooien. En dan Crespo. Dat gaan we hier ook op doen. Hier gaan we Hernan Crespo voltooien. Uitdacht. Oké, hierop gaan we, hierop hebben we dus. En dan Crespo voltooid. Ja.
Kan ik misschien op mijn main account ook nog doen als ik twee tokens nog. Kan ik ook nog Hernan Crespo voltooien. En misschien ook en dat ik nog Icon Crespo op mijn main account ga hebben. Dan zit ik aan 10 icons en dat wil ik ook wel, dus kijk Hernan Crespo nog voltooien. Hier zitten we dus aan een center. En die hebben we al de pot in, dus ja. Nu ga ik op mijn main account nog proberen Hernan Crespo te voltooien en dan stop ik met de opnames voor vandaag. Oké, nu zitten we dus op mijn main account terug. Nu gaan we hierop proberen Hernan Crespo te voltooien. Met twee tokens. Hopelijk kunnen wij dus die tokens gebruiken om Hernan Crespo te voltooien. Ik zou het toch heel leuk vinden moest ik Crespo kunnen voltooien vandaag. Dan heb ik 10 icons. Dus dan moet ik eventjes zien. Naar fut. Fut 17. Oké, wat moeten we doen voor de rest van je heen? Dan moeten we eigenlijk gewoon voor dat tussen 3 regens. Oké. Full players minimum 9 in het. De maar. En dan. Also. Ik zijn 5 van Same League, dus nu heb ik er al hier. Same League. Nu gaan we eigenlijk door naar de Spanjaard. Hier op de Spanjaard. Hulu. Heb ik hier. Is. Hier op de Spanjaard. Spanjaard is een doel en dan. Goed hier. Is. Ja, klopt. Oké, hier hebben we al 1. Ja. Even het 18 wat we gaan krijgen. We moeten nu naar. First owned players. 1. Rating minimum. Team guest minimum 2020.
Deze Miley moet ik gaan kopen. Kan niet zo duur zijn. Allee, jongens. Dit was een connection. Oh man. Fucking. Fucking game. Dat geraakt wordt gezegd. Nog niet. Hey. Oh. Nu is alle token voor Hero, heb ik die op mijn main account en op mijn tweede account heen. Dat is voor elke minuut. Let's go. En dan fuck. Elke minuut. Heb ik nu. Er gold. Neem me lekker een split. En de volgende is. Maar ik kan wel afstrijden. Ik heb. Waar gaat.
Kijk voor de. Topgepakt. Wat de fuck. Wat de fuck. Even. Als je. Dan in. Kijk, Herman Crespo is ook in de clip. Dus nu heb ik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 eiken in de clip plus Koen Maldini. En hier dus ja, wordt morgen zeker eens trouwen met Daniel Paulo. Dus ja, let's go. Ik ga naar huis. Het is een beetje voor 8. Ja, precies, het heb ik gewoon een kleine. Ik denk dat ik zo daar ben gezien, dat ik niet. Dat ik dus. Ik heb er nog een nieuw moment. Ik heb er nog of ze zijn geworden op hun kant. Ik denk dat het is beter op. Om een andere verpakken op hun kant. Dus ja, ik hoop dat ze wel niet meer opmerken. Maar dat is wat ik hoop dat aan de service. Dat is aan de service aan het nemen. En dan ben je aan mij voor Champions Classic. Ik heb het niet.
7, 8, 9. Okay, boys and girls, vandaag doen we de SBC van de daily login iets anders. Wij doen vandaag de daily login via de site van de EA web app. Dus kwaliteit brons. Hop. Indienen. Loning claimen. Keurkeuze inleveren. En we gaan voor Ruben Dias. Oké. Doelstellingen. Dags aanmelding, claimen. Goed, een zeldzame gratisweerspakket. Eerst gaan we de 81 plus pakket open doen. Dan krijgen we uit 83 liter Michael. Die gaan we snel verkopen. En nu een 84 plus pakket. Carvajal als hoogste, lekker. Oké, okay, boys and girls. Ben ik aan het opnemen, ja. Oké, okay, boys and girls. We hebben dus een mega pack verdiend uit de store. En ja, wat gaan we eruit krijgen? Ik hoop iets goed. En we krijgen daar dus een borden uit. Striker. We hebben dus lekker. 33 credits, lekker. En Inaki Williams, Kulusevski, lekker, allemaal lekker. Dan Kunterberg, Kurzberg, tradable. Nee, Charles, tradable.
Dennis heeft twee goal. Widmer heeft twee goal. Stil heeft twee goal. Oké. Ik geloof dat ik nog een preview pack heb. Ja, ik heb nog een preview pack. Zie wat we gaan krijgen. Niks goed. Leftwinger. Ocampos, lekker. Momenteel zit ik al aan één clean sheet. Het is nu donderdag. Momenteel zit ik aan één clean sheet met out of position Samuel Maldini en base Aiken Maldini. Dus yes. Ik hoop dat ik die ik kan doen, play 7 schotbelt, smartless, dat gaat waarschijnlijk voor de attract zijn. Ja, vandaag kijk me vooral richting op GTA. Hoeveel potten heb ik nog op squad battles? Ja, dit is mijn team. Ik heb Crespo. Ik heb waarschijnlijk Crespo in de spits gezet hebben, omdat ik had die op de bank gezet. Ik heb gehoord dat ik nog moet gebruiken binnenkort, over een paar dagen. Squadbelt, hoeveel potten heb ik nog? Oh, ik heb nog 37 potten. Maar ik ga nu niet spelen, ik ga nu met de knip GTA. Ik heb nog een deel spelen, dat is de drie clean sheets voltooid. Samen is een celebration hebben voltooid. En dat is 31 plus en 11. Ik ben er zeker een boltas aan het rijden, geen fun birthday. Je weet, ik had natuurlijk een fun birthday. En 10 plus maar 11 en dat kwam eruit. Kleine boltas aan het rijden. Plaats, internet. Eerder. Ik heb een knibbus. Ik heb een microfoon. De straat zal meer. Ik heb een rijden. Ik ben een brand uit de wereld. En dat is een soort. Ik heb allemaal voor een club. Ik heb allemaal voeding voor een club. Oké. We gaan nu over naar de avond vanavond. En hopelijk. Op de twee accounts dat Daniel en Breed. Daniel en MRC. En dat ik nu met haar op de schaal zo. Oké, mooie vrouwens. Wij zitten nu in de FIFA. Het is 5:07 s'avonds. We zitten nu in de FIFA, let's go. En let's fucking go. Er is niks verkocht aan ons, jongens. Er is niks verkocht aan ons, jongens. Let's go. En Christian en Mihangi. Maar wat we hier moeten, wat we hier moeten zijn, is de Daniel en MRC. Daniel en MRC zit hier. Good birthday, Daniel en MRC. Thank you.
competition. It is the replacement. This man is and that is not it. And that is the survivors. I rat and walk out. And so it's an absolute thing that is all up. And then I think the quarter. First. And the small elf. I say, okay, walk out that. And I sent it a bit. And I could break. And in Darkness, and A-A-F, this in Darkness, and A, leaving the in Darkness. We all discussed battle. This is a lovely. It's been a silly show. You know, they know it's way out of bounds. And then I send you to. I know the data will get a good robot. And I haven't been to that big chat. And to end up with this small edit. Nothing's happened, nothing's happened. This is a visit between our bounds and over. And I send you to. If I can play a horse. Let's read that contract. I'm a sim at middle school. And I'm a young middle school. And the camera that I'm a fan of the season of Canalis Mix. Okay, I thought I'm a fan of the season. Here's a cycle. Good. I knew that one here is the. The start to use. Dat is 1, 2,
vliegtuig 1, 2. Vliegtuig 1. 2. Vliegtuig 1, 2. 2, 4. Vliegtuig 1, 2, 3. Oh, dat was een soort van kool. En we zien nog een vliegtuig op je schedule. Hier krijg ik dus een onderdeel dat er door is. Als op. Dus dit was het voor vandaag met de. Oké, boys en girls, het is dus zaterdag. En we hebben normaal gezien iets voltooid. Ja, ik weet dat we morgen onze rewards kunnen openen. Daarentegen hebben wij nu iets gekregen. Normaal gezien van de Fit Birthday Party. We hebben Fit Birthday Alessandrini en 384 plus players pack. Ja. Eerst gaan we die Alessandrini krijgen. Waar het vaak Alessandrini, dat is een 87? Ja, 87. Die moet ik zien te verwerken in mijn team. Dan moet ik 10 winst mee pakken. Maar het zou wel moeten lukken, normaal gezien. Ja. 85 plus players pack. Order positions, Daniel Maldini. Fit birthday, Gregor. Fit birthday, Lingard. En fit birthday, Alessandrini. Dus de rest wordt me geraad eigenlijk om. Oké, okay. We hebben nu 3,84 plus speerspec. Hopelijk een Mbappé. Maar dat krijg je waarschijnlijk niet. Schots. Dan weet je dat Robertson is, als hij weg is. En Hakimi en Joao Felix. Maar ik moet jullie iets laten zien dat ik gisteren heb gepakt. Ik heb gisteren weer een goede speler gepakt. Spijtig nog niet opgenomen. Deze morgen heb ik ook nog mijn Fit Birthday gepakt, geloof ik. Wat op mijn andere account, ik weet niet. Maar waar staat hij hier? Waar staat hij? Deze morgen heb ik ook nog El Shaarawy gepakt. Ook op video gepakt, ja. En waar staat hij hier? Navas weet je wel welke effect heb. Wat staat hier? Hier? Ah, die zal waarschijnlijk op de bank zitten. Hier heb ik first owner untradable Neymar uit een 80 plus player pick. Heb ik gisteren nog gepakt. Neymar da Silva Santos Jr. Dat heb ik gepakt uit een player pick. En dan ja. Dat grijs wordt weg. En dan ga je dan nu Neymar neerzetten. Dingen mag je daar ook weg eigenlijk. En dan moet je daar Alessandrini neerzetten. Maar die pakt geen chemistry, dus dan moet je die op te lossen. Dan hier op Chemnitz Center Forward. Heb ik mijn Frans als centraal aanvallend middenvelder. Frans, heb ik dat? Nee. Ik heb Coutinho dat misschien wel wat dingen geeft. Lingard moet ik sowieso houden. Franse left-back misschien. Nee, Robertson alleen maar. Franse centerback heb ik wel, dus. Felix, je mag even moven. Ik weet, je hebt al heel veel gespeeld in mijn Felix. Maar ik ga er even wat aan neerzetten. Dat was Sandrini toch wat chemistry pakt. Dan moet ik sowieso op die bank zitten, de village. De plek van zijn botten.
Eigenlijk waarom ga ik Coutinho daarin neerzetten? Jawel, wie kan er beter staan? Dan heb ik van even wat aan terug neergezet. En de plek van Vidic. Ofwel gaan we vooral naar de bank. Wat ik wil doen. Ik ga beter. Nee, want dan pakt Alessandrini geen. Geen kans op die punt. Nee, maar er gaan we op toproten eigenlijk. Zo ga ik ermee gaan spelen. Nee, ik moet hier toch op chemistry zien te krijgen. Ja, hier. Dan krijg ik die zo op chemistry. Nee, eigenlijk. Die gaan we beter spelen zonder de chemistry. Dus ja, zo ga ik het team neerzetten. Even zonder chemistry spelen. Die Maldini speelt ook echt wel goed zonder chemistry. Hij heeft al 19 potten gespeeld. En die heeft ook al 24 matchen en 28 goals. Iwobi, 8 matchen, 82 goals. Echt wel een killer in voor de goal. Zeker tegen de profs, het skill moest zijn goed, dus ja. Jesse Lingard, 8 matchen, 3 goals. Wel 8 assists, dus ja, let's go. Ik ga nu doorspelen. Allee. Nu zaterdag, ik ga nu niet kunnen doorspelen. Straks kom ik wel nog online. Straks kom ik wel nog op FIFA. Voor dus de 9 completion, 9 keer. Eigenlijk het birthday die login. Maar ik heb geen potjes meer voor nog de 10 te spelen. Dus hier moet ik sowieso nog 10 van winnen. En ga ik pas vanaf zondag namiddag kunnen doen of zondag voormiddag. Ik ga morgen eerst naar Formule 1 kijken, morgen vroeg. Dus Formule 1 in dingen in Australië. En dat wil ik wel gezien hebben. Dus zo ziet mijn team er nu uit. Ik denk wel een andere stem. Ah ja, ik weet hoe ik het kan oplossen. I'm a legend. Ik had gewoon een centrum ik kan tekenen opzetten. En die pakt ook alle rating, dus ja, let's go. Even maar gewoon een goud rijden, teammatchen spelen. En dan pakt hij wel wat kansen, dus. Nu ga ik het zo oplossen, misschien pakt hij een 2 keer 3 punten. Nee. Pakt hij maar 1. Kan ik beter kan tegen laten opstaan, dan kan ik 4 dit soort ook zo laten opstaan. Dus nu ga ik eerst door naar mijn. Nu ga ik eerst mijn GTA spelen dit namiddag. Eerst eten zo dadelijk. En dan GTA spelen, waarschijnlijk. Dus ja. En let's go. Ik heb zo in mijn team staan. Mijn main team gaat veel beter. Allee, mijn main team is normaal gezien veel beter dan deze. Dus. Ik moet alles nog een beetje zien te switchen na deze week. Na de 10 winst kan ik altijd weer een beetje switchen naar hoe het eigenlijk stond. Ik weet niet of ik op rechts midden had, waarschijnlijk dingen. Kulusevski. Ander centerback was Haran. Samen met Pilic. Rechtsback had ik dan Emerson Royal. Links centraal van het middenveld heb ik Mason Mount gezet, had ik Mason Mount aan. Maar daar ga ik nu die Iwobi zetten. En op rechts centraal van het middenveld ga ik terug Grealish zetten. In de spits. Ga ik terug mijn Crespo zetten, zoiets. Na die 10 potten. Op linksback staat Joao Cancelo nog altijd. En op links, rechts midden. Ga ik dingen zetten. Kulusevski. En in de goal blijft nog altijd Ederson. Ik krijg te veel goals geslikt. Maar elke keeper slikt wel eens wel goals. Ja, let's go.
Oké, okay, boys and girls. Ja, eens kijken over precies te doen zijn. En zoals jullie zien heb ik dus mijn greenscreen een beetje gebruikt. En ja, let's go. Ik heb mijn greenscreen opgezet. Ik ga eens kijken of er leuke NPC's uit zijn. Die we misschien kunnen doen. En ja, let's go. Xavi Simons kunnen we misschien wel doen. Hoeveel reden? Moet daar een 84 reden? Nee. Die wist niet om een 84 reden squad in te leveren. Misschien kunnen wij. Ik weet niet welke. Ik weet niet wat een player pick out is. Nee, dat is geen player pick out. Dus er is geen player pick out, spijtig genoeg. Ja. We kunnen we nog wel gebruiken? Niks eigenlijk. Ik wil wel nog een hele mond doen. Weet je wat we doen? Gewoon Xavi Simons. We moeten een Nederlands player hebben. Een Nederlands speler. Kijker moeten we nu hebben. We hebben een Nederlandse spits. Nee, we hebben wel Vardy. We hebben een Nederlandse linksbuiten. Een Nederlandse linksmidden, misschien. Perisic. Center, met hebben daar iets Nederlands. Nu nee, wel Jorginho. Ruben Neves en op CDM nog iets Nederlands hebben? Nee, denk naar Rijs. Centerweek hebben we waarschijnlijk wel iets Nederlands. Sergio Ramos. Araujo. Ik denk dat ik het Nederlands. Wijndal. Rentje mag daar dan ook in, ik heb ooit meer niks. En een keepertje. Ook één rating hoger moeten we zien te raken. Ik haal er zo wel volgende team op de week. En lekker. Xavi Simons is van ons. Lekker op 3 minuten, op 2 minuten heb ik Xavi Simons als zoveel tijd. Lekker, Xavi Simons. Lekker, Xavi Simons als zoveel tijd. Ik zie wat het al. Amai, dat is niet meer nog. Nog een heel deel speels erbij voor de. Oh, maar ja, ik heb ze. Van mijn FIFA servers te proberen valt. Xavi Simons! Ik was wel een speler. Ook al is hij van PSV, ik ben Ajax fan, maar Xavi Simons is mijn. Oké, okay, boys and girls. Het is dus zaterdagavond. Van 10 voor 11. En we gaan nog grap even deze opname doen. Dan grap ik toch wel mijn bed in. Want morgen vroeg is het dus Formule 1, dat jullie wel weten. Dus morgen vroeg om 7 uur. Formule 1. Ik ga nu eventjes de daily login doen. Dan zijn jullie van mij af. Voor vandaag. Ik ga dus de daily login doen vandaag. Waarom wil ik die nog doen? Omdat ik het heb van, ik ga die niet missen, omdat ik denk van,
Ik wil die niet, ik kan die niet doen, dus. Ik ga gewoon die login doen en morgen doe ik die wel op een tweede account. Maar nu is het belangrijk dat die eerst op mijn main account toe. Dus we hebben die login gedaan. We krijgen rood de final. Fantasy of Fantasy Hero Loan. En we gaan voor Abedi Pele. En we mergen gewoon de contracten gewoon. Oké. Objectives. We hebben iets voltooid. We hebben 9 completions. 384 plus PSPEC. Dus ja. We hebben dus een 84 plus 2 rare golds. Alle walkout in zit, omdat zit vandaag geen walkout in. Gewoon een CDM in zit, Locatelli in. Decent folder. Voor te doen. En nu zit er een 84 plus. En we krijgen een walkout. Spaans, CDM, Rodri. Dat is de tweede video op reis, zodat we Rodri pakken. Müller en Trippier. Lekker, lekker. En nog Thiessen. Dan heb ik nog een preview pack. Natuurlijk heb ik nog een preview pack. En dan krijgen we niks goed uit. Krijgen we ons hoogste een 77 graden centimeter uit. Zijn nog goede SBC's uit. Dat ik hoogstwaarschijnlijk morgen kan doen. Gattuso kan ik misschien doen. Een Brotta kan ik misschien doen, maar die heb ik al gelinkt. Samuel Zabair. Dat is een 20 squat, ga ik niet aan beginnen. Dat is een heel dure squat. P3 ga ik ook niet aan beginnen. Alan Shear. Dat zijn die tokens. Nee, dat zijn. Nee, craft token upgrade. Die ga ik dan nog wel craften, maar dat ga ik nu niet craften. We gaan nog een take a look doen naar het team. Dit is het team waarmee ik ga proberen. Er is nog 8 winst in de maand leven morgen en in de loop van de week. Gaat me echt wel tijd kosten. Want hoeveel poten moet ik daar nog spelen? Ik ben het al kwijt. Ik moet er nog 8 voor spelen. 8 winnen eigenlijk. Dus dan moet ik wel echt nog winnen met die squad. Eigenlijk wel een appeltje eitje kan zijn, want vandaag op 1 april heb ik er ook al een stuk of 8 gespeeld. En eens zien wat voor rang dat we zijn voor de pakketjes morgen vroeg. Waarschijnlijk zijn we Elite 3. Still clear voor Elite 3, dus morgen hebben we 2 rare Electrums. Een Primate en 8k coins. Ik ga niet meer zitten grinden voor Elite 3 wat ik niet voor Elite 2 wat ik niet meer kan halen. Daar hebben we echt te weinig backshore, alleen nog te weinig wedstrijden voor. We kijken naar wedstrijden meer voor. Dus ja, de Elite 3 is te makkelijk zo, is wat we gaan halen deze week en voor morgen ook gaan. Dus beetje na de race in de ochtend om 10 uur hebben we de packs. En ja, op naar morgen. Morgen is om 7:15 opstaan, race volgen. Hopelijk dat ik niet slaap val. Want ik ben vandaag naar de film geweest. Dungeons and Dragons. Hoe was de film nu weer? Hoe noemde de film nu weer?
Dungeons and Dragons, Honor Among Thieves. Honor Among Thieves. Met Hugh Grant, Justice Smith. En echt wel een goede film. Ik heb hem gezien in IMAX. Dus ja. Dit was zo'n beetje vandaag de dag. Oké, boys and girls, dit is zondag. Zondag 9:42 gaat mijn tweede account de login SBC doen. Ik heb vandaag eerst in de ochtend naar het Formule 1 gekeken. Echt, what the fuck, wat was dat voor een race? Ik specifiek ook in de vlog dat ik aan het maken ben, dus. Ja, what the fuck was dat voor een race? Echt. Niet te doen. Van de 20 zijn het wel geëindigd, maar het was echt niet te doen, mijn manneke. Niet te doen. Oké, hier gaan we dus de login doen. Waar doen we de login hier? Omdat ik die gisteravond om kwart voor 11 weer gedaan heb. En dat kun je hier toch wel doen. Rond komen en gaan we gewoon die erin leveren en klaar. Oké. Go to the final. Good fantasy. En die gaan we voor. Abri Pele. Oké. Hier hebben we ook een goede patchje, denk ik. Ook de 84 maal 5? Nee, 84. En wat krijgen we vanavond? Nou, dan krijgen we vanavond Puskas zeker. Ja. We eigenlijk nog een Puskas. Dat is goed. Dus nu hebben we de 81 plus 2 rare goals en de 384 plus flashback. Dus we krijgen 81 plus 2 rare goals. En dan krijgen we uit gewoon een borde waarschijnlijk en een rechtwinger. Die Maria, ik denk altijd, oh fuck, Messi toch niet. Maar het is die Maria die ik voor de derde keer op deze account hier pik. En ja, 3x84 plus. Een team van de week, lekker. Dat is Morris. En Chilwell, lekker. Chilwell en Morris. En Sergio Ramos. Lekker om hier op die packs te openen. Ja. En nog een Premium Gold Preview Pack. Dan krijgen we weer iets kut uit. KUT, kut. Varias. En El Nini en Martinez en Ordets. Oké, wat was dat voor de kut pack? Deze game sluiten en nu gaan we door naar terug naar mijn main account. En eens zien of we nog altijd Elite 3 zijn, maar normaal gezien wel. Het is nu dus 9:45, dus kwart voor 10 eigenlijk. Kwart voor 10 is nu ongeveer. En hopelijk hebben we Elite 3 nog gehaald. Want dan wil ik echt wel halen, Elite 3. Ik weet het, Elite 3. Ik heb het graag, Elite 3. Ik heb al heel lang geen Elite 3 meer gehaald, al een maand of twee niet meer Elite 3 gehaald. Omdat ik echt niet veel meer gespeeld heb, wat de laatste periode. Na team 4 heb ik eigenlijk niets meer gespeeld. Maar dan is er nog altijd Elite 3. Ik heb ooit al eens Elite 2 gehaald. Maar dat is echt niet te doen. Zeker nu niet. 30.045 points dus. Ik ga mijn team nog eens bekijken. En ja. What the fuck. Ik hoop dat ik rap terug vooraan kan opzetten. Een andere centrum met misschien. Misschien dat ik terug ook de Chamberlain of zo kan opzetten. Right mid, rechts midden. Hoop ik dat ik rap terug Kulusevski of
de andere kan opzetten. Dan ik erop terug in de spits met Hernan Crespo kan opzetten. En ik mijn bank terug vol icons kan zetten. Jullie hebben ook gezien dat ik Xavi Simons heb gedaan. En zo kies er leuk. Bamford, die heeft al redelijk wel gespeeld. Redelijk wel gescoord. Maar deze man is ook nog altijd mijn lievelingsspeler vanaf nu. En dan heb ik ook nog Iwobi gedaan. Iwobi is ook echt wel goed speler. 94 goal toegescoord. Socrates 111 wedstrijden en 204 goals. Joao Cancelo 135 wedstrijden en 6 goals. Eerst van 31 wedstrijden. Dat is maar 1 wedstrijd, 1 goal. Pjanic 30 wedstrijden, 5 goals en 4 assists. Linek heb 66 gescoorde goede doelpunten. En 8 assists in 13 wedstrijden. Zoals 142 wedstrijden, 24 assists en 24 goals en 152 assists bedoel ik. Kante 17 gespeeld wedstrijd, 8 goals en 17 assists. Dus in elke wedstrijd heeft hij wel een assist ongeveer. Iwobi 10 gespeelde wedstrijden, 93 goals en 1 assist. Ik heb een speciale naam, maar die ga ik hier niet uitzeggen. Kaká 97 gespeelde wedstrijden, 300 goals en 163 assists. John Barnes, 4 gespeelde wedstrijden, 9 goals en 2 assists. Crespo, 20 gespeelde wedstrijden, 118 goals en 30 assists. Emerson Royal, 30 gespeelde wedstrijden, 2 goals en 4 assists. Echt wel een goede rot op deze week. Niet veel laten passeren. Luis Diaz, 50 gespeelde wedstrijden, 39 goals en 112 assists. Baraan, 260 gespeelde wedstrijden, 21 goals en 48 assists. Cantona, 172 gespeelde wedstrijden, 411 goals en 364 assists. Wauw. Bamford, 31 gespeelde wedstrijden, 78 goals, 36 assists. Alessandrini, 2 gespeelde wedstrijden, 10 goals en 2 assists. En Jesse Lingard, 10 gespeelde wedstrijden, 3 goals en 11 assists. Dan Brota, 190 gespeelde wedstrijden, 146 goals en 31 assists. Maldini, dat is Daniel Maldini out of position. 21 gespeelde wedstrijden, 3 goals en 5 assists. Gregor, 23 gespeelde wedstrijden, 28 goals en 35 assists. En dat is het zo'n beetje, mijn team. Ik gebruik die spelers gewoon nu omdat ik die objectives willig ben. Vidic is echt wel een goede kaart. En ik zou die Emerson Royal, ik zou die een nummertje geven, een link op een catalyst. Iwobi, ik heb een artist. Oeh, ik heb Lineke nog een, die geef ik een sniper. Bar Shadow. En Crespo ook een Shadow. En wat meer contracten. En wat geef ik Ederson? Nobal, neem je weer. En wat geef ik snel? Hopla. En ik hoop nu dat we snel 10 uur zijn of zo, 5 van 10. Dan ik mijn packs kan openen. Dan de squad battles. Nee, dit is 5 van 10, wauw. Ik was even. Ik heb een team van de Sidemans. Dan de Sideman van W2S, Road to Shaw. En echt, wauw. Die guy is zo fucking grappig. Maar nee, we hebben nu dus de Elite 3 rewards van Squad Battles. 2 rare Electrum Player Packs. En 1 Prime Mixed Player Pack. En 8K Coins.
En wij gaan vandaag ook nog die 8 potjes proberen te spelen. Ja. Is er de prime mixed player spec doen. En dat krijgen we uit. Een gewone borden. Frans, Strijker. Ik denk altijd dat ik Mbappé ga krijgen. Mbappé. Tijdelijk een playerspack. En team of the week. Discord team of the week. Sabiri. Lekker. Discord team of the week. Twee Discord team of the week. What the fuck? Hey. You bless me. Nu weet ik wat ik had gewonnen. Houden voor. Pacho van Antwerp. Ik kan je gewoon houden voor team of the week upgrade ofzo. Leerlijk een playerspec. EA blessed mij gewoon, mijn bordenste. Centerback, Pastoni, 84 credits. Is er nog iets achter? Denzel, nee. Porter. Jay Gorder van Everdeen. Niks extra waarde me geeft. Dat is echt een pick. We hebben nog een preview pick. Nee, nog 12 uur wachten. Nou ja, dat heb ik gisteren anders gedaan. Wat kan ik hier nog gaan doen? Ik kan nu gewoon FIFA spelen, denk ik. Wordt nog die act winst te halen. Voor die... 85 plus player pack. Dus ja, let's go. Oké, boys en girls. We hebben nu nog een draft token pack en we gaan die openen. Die we de rest gaan krijgen. En we krijgen er gewoon een Braziliaanse rechtsback. Dodo. Dodo, een cornetto. Hopla. Dat was het dus. Oké, boys en girls. Al de spelers die ik wou wel verkochten. Dus Shiro Immobile is verkocht voor 14k. Sabiri ga ik naar de club doen. Christensen ook. Die ga ik dus verkopen. Quickcellen. En ja. Nu ga ik dus verder met 8 wins. Allee, ik denk dat ik er nog 6 moet doen. 5, 6. Ik moet er nog 6 doen. Dus dan ga ik nog een heel namiddag werk voor doen. Dus ja. Dan hebben we wel een 86 plus. Rotor Final. Fantasy Foot of Foot Birthday Team 1 pack. Dus ja, let's go. Oké, boys en girls, we hebben nu, ja, de 10 wins klaar. 5,85 plus player spec. Go to the final with fantasy of fit birthday. En dan hebben we nog een Jumbo Prime Gold player spec. Oké, eerst de Jumbo Premium Gold Player Spec. Oh, Walkout. Dat. Müller. En die heb ik juist al. Ja, ik ga die gewoon discarden. Dan nu de 85 plus Player Spec. Hopelijk in MLP. Maar wel team of the week walkout. Morris. Again. Dybala. Acuna. Kostic. Kostic. Ik heb Maxim gepakt.
Patrick Schick dus als onze Maxime. Dat is een meme tussen mij en Sven. En nu Zenzang Plus Road to the Final Food Fantasy Fantasy Food or Food Birthday T1 Pack. Laat ons open op een Food Birthday. Wij krijgen een Food Birthday. En wie is het? Jirai. Ik heb die kut al. Ik heb die kut al. Oké, die ga ik wel verwerken. Die ga ik wel verwerken. Gewoon in de rode refine, maar boeien. In wat gaan we die verwerken? Dat is toch niks waar ik niet kan verwerken. Godverdomme, dat is niks waar ik niet kan verwerken. Ik ben natuurlijk niet waar ik die kan bewerken. Pak je het anders blijf ik die gewoon een draft token upgrade. Dan heb ik zijn back. Heb je zijn Henderson. Ja, en João Moutinho. Spits. Volan. Die deed ik niet meer op mijn jaren. Dan staat nog weer eens. De centrale van het middenveld. Gaan we Coutinho neerzetten. We hebben net een 82 rating en hebben een draft token pakket. Draft token pack en dan hebben we hier terug. Ja, let's go. Draft token pack. 1k coins. En een draft token. Oké, boys en girls. Het is dus avond. Het is zaterdagavond, zondagavond. 10 op 9. En we gaan de daily login doen. En ja, we gaan nu proberen de daily login te doen. Als die al uit is. Ik heb al lang op FIFA gezeten, dus ja. Daily login, let's go. Exactly bronze. Ik ga een bronzen pakken. En wie gaan we krijgen? Die Natale, decent pool. Oké, ja. Goed om te weten. En nu hebben we ook 10 completions. We hebben Food Birthday Icon, Loan Puskas en McLean. Food Birthday Swaps token. En nu hebben we 500. Nu hebben we 11 completions en 12 completions. Dus dinsdag hebben we alle completions. Nu gaan we naar de tweede account. Waar we nog de laatste deloging gaan doen van de dag. En hopelijk krijgen we daar een... Ah ja, we hebben ook nog het pack op de main account, dat is juist. Dat heb ik vergeten. Dus dan moeten ze weer nog gaan packen. Moeten ze weer nog die pack gaan openen. Dat was ik vergeten.
Oké, we krijgen een. Moet naar Ultimate Team gaan. Ja, dat weet ik al. We mogen hier zeker niet vergeten de pack op te doen. En ja. Normale matchups heb ik op de main account al gedaan. Heb ik niet veel goed set gepakt. Waar gaan we hier uit krijgen? Abedi Pele gaan we dubbelen. Hop. Dan hebben we hier nog. Oké, ik heb naar de microfoon van de MacBook moeten switchen. Maar hier hebben we dus ook de Footbirdy, Icon, Puskas en McLean. En hier hebben we nog een pack, een premium gold pack. Dus ik heb van de headset naar de MacBook moeten switchen. Eerst gaan we de premium gold pack open doen. Daar krijgen we niks goed uit. Krijgen we wel Ramsdale uit. Eigenlijk wel decent. En nu het volgende pack is een Two Red Golds pack. Waar we uit gaan packen. Niks. Kramaric. 82 graded again. En Tierney 81 graded. Nu gaan we terug door naar de main account. Updating store. Nu gaat terug naar het main account. Waar we die pack nog moeten gaan open doen. Dus hier hebben we nog de pack dat we moeten gaan open doen voor. Ja, dus de main account. Waar de 81 2 red golds. Hopelijk pakken we daar iets goed uit. Hopelijk pakken we daar iets decent uit. We zullen wel zien wat we eruit gaan pakken. Ja, hopelijk pakken we echt iets goed uit. Dus we zien wat we eruit gaan pakken. Hier hebben we nog een pack laten staan. Oh, dus vier dat openen. Hebben we nog een 81 plus 2 red golds. En daar pakken we. Lekker gewoon een Kimborden uit. Di Lorenzo, 32 rated als hoogste. En Rafael Toloi, 31 rated als tweede. Eigenlijk wel een shitty pack, maar we take it. Wat hebben we nog van SBC's als vandaag zijn uitgekomen? Bamba is vandaag uitgekomen. En dat zal het wel zijn. Misschien dat ik Gattuso ga completen. Maar dat weet ik nog niet. En ja. Dit is zo'n beetje van vandaag. Oké, boys en girls. Ik heb de 4 wins van de draft gedaan. Ik heb een premium gold pack. Ik heb een jumbo premium gold pack 26. En wat gaan we nog krijgen? Eerst gaan we de packs open doen. Oei. Ja. Ik heb mijn camera niet aanstaan. Nu hebben we de camera wel aan. En we pakken gewoon Vertonghen. Wauw. Het was eventjes zonder camera. Maar maakt niet uit. Fouten kunnen gemaakt worden. Jumbo Premium Gold 27, let's go. Dan krijgen we geen walkout uit. Krijgen we Frans Centerbeek en Dika. Yes, en Dika. En we gaan nog geen draft op starten. Dat gaan we morgen pas doen. Ik heb geen lust om nu nog een draft op te starten. Het is 4 uur, dus. Maar we hebben een punt. Vincent Rebic,
Vandaag gespeeld. De walkout. Is de walkout? Ik hoop hem wel, ja. Ante Rebic. Ante Rebic. En nu gaan we naar het team zien. Ik heb dat een beetje aangepast. Ik heb Gattuso gedaan. Gennaro Gattuso. Heb ik zijn foot Bertie Icon gedaan. Ja, het team staat terug zoals het moet staan. Ja, ik heb Mario González en Torstensson gekocht. Team of the week. Allebei OGL Legends. Dus ja, dat is goed. Oké, we zijn goed. Ik heb de 4 wins van de draft gedaan. Ik heb een Premium Gold Pack en een Jumbo Premium Gold Pack 26. En wat gaan we nog krijgen? Eerst gaan we de packs open doen. Oei. Ja, ik heb mijn camera niet aanstaan. Nu hebben we de camera wel aan. En ik heb mijn pakje gewoon vertongen. Wauw. Het was eventjes zonder camera. Maar maakt niet uit. Fouten kunnen gemaakt worden. Jumbo Premium Gold 27, let's go. Dan krijgen we geen walkout uit. Dan krijgen we Frans Centerbeek. En Dika. Yes. En Dika. En we gaan nog geen draft op starten. Dat gaan we morgen pas doen. Ik heb geen lust om nu nog een draft op te starten. Het is 4 uur, dus. En we hebben Funt, Vincent, Rebic. Vrijgespeeld. De walkout. Is de walkout? Ik hoop hem wel, ja. Ante Rebic. Ante Rebic. En nu gaan we naar het team zien. Ik heb dat een beetje aangepast. Ik heb Gattuso gedaan. Gennaro Gattuso. Heb ik zijn foot Bertie Icon gedaan. Ja, het team staat terug zoals het moet staan. Ja, ik heb Mario González en Torstensson gekocht, team of the week. Allebei OGL Legends, dus ja, dat is goed. Oké, boys en girls, ik heb een 81 plus maal 11. Dus wat gaan we krijgen? Hopelijk meer dan een 81 plus natuurlijk. We krijgen sowieso een Borda, Spaan, CDM, Busquets. Fucking hell, maat. Busquets. Stielen uit. Oh ja, de Balzac is ook terug. Araujo, Eriksen, Voland. Andrich, Uzella, Zakaria. Unai Simon. En Pau Torres. What the fuck, G. Echt, what the fuck. Maar, ik heb jullie dat nog niet verteld. Maar we gaan in de club zien wie dat ik daar straks gepikt heb. Waar staat hij hier? Esherau heb ik ook al gepikt, maar ja. Hier. Oh lele. Oh la la. Ik heb Onana. En Chiellini heb ik al ingeleverd in de icon. Moet je kut toch niet? Voor hoeveel gaat hij eigenlijk, Onana? Misschien dat hij die gaan verkopen voor coins. Voor vloes. Onana. 27,57. What the fuck, ik ga die niet verkopen, man. Ik ga die wel in mijn club, dat die beter is.
Wat heb ik hier? Mario González, Team of the Week en Thorsten van Team of the Week. Oké, boys and girls. Horen jullie mij perfect? Ik hoop dat jullie mij perfect horen. Ja, jullie horen mij perfect. Het is kwart voor acht 's avonds en de daily login is uit. Dus we gaan hier de twee accounts doen. En ja, dat is wel. Ik weet niet of ik de één account heb gedaan, maar boeien. We focussen ons op deze account vooral. 80 plus triple upgrade, oké. Okay. Goed, birthday daily login upgrade. Dus we doen de daily login upgrade. We gaan gewoon een bronzen inleveren. Verkouteren, Belg. Boeit me niks. Nee, wordt ingeleverd. We krijgen rotere Final Fit Fantasy of Fit Fantasy Hero Player Pick. En Een keer voor dat al gaan. En nu krijgen we dus ook die pack, geloof ik. De 5x84 player pack. Dus hopelijk zitten we daar een walkoutje in. Oké, morgen zitten we al aan 12 completions. 81 plus 2 gold player pack. Let's go. Zitten we sowieso een borden in. Messi niet. Emiliano Martinez, World Cup winner. En Lucas Vázquez als rechtsback. Oké. 5x84 plus player pack. En let's go. Let's go opens. Wauw. Dit is een walkout sowieso. Brand. Come on. Wat een kut pack. Is echt Brand. Spit Jan Jordan. UEFA Europa League. Man of the match. Lekker. Ramos, Pellegrini en Vlahovic. En come on. Lekker. Lekker. Oké. Ja, dat is het. Ik ga eens zien of we die op de andere account gedaan hebben. Dus ik ga even naar het andere account. Ik vrees ervoor dat ik die gisteren gedaan heb. Maar het kan wel zijn dat ik die gisteren gedaan heb. Hè. Ik weet het zelfs niet meer. Ik denk wel dat ik die gisteren gedaan heb. Ik ben er niet zeker van, maar ik pas wel die gisteren gedaan heb. Op mijn tweede account. Pas dat wel. Anders zitten we dan om 10 completions. Om 10 completions. Maar ik pas wel dat ik die daar gedaan heb. Ja. Allee, ik ben bijna vrij zeker dat ik die dat heb gedaan heb. Eerst ga eens naar objectives zien. Ja, ik heb die daar ook op gedaan. Dat is goed. Dan heb ik dat niet in de video gedaan, maar heb ik gewoon zo of zo gedaan. Want gisteren heb ik niks opgenomen, geloof ik. Dus hierop heb ik die ook gedaan. Wauw. En hierop heb ik hem nu ook gedaan, op het tweede account. En daar krijgen wij Alaba uit. Of gaan we dat al gaan? Gaan we een meme gaan en we pakken Alaba op de twee accounts. Hopelijk pakken we hier Messi op de tweede account. Maar het zal wel niet. Messi of Mbappé. Oké, 5x84 plus players pack. Wat gaan we hieruit krijgen? Gaan we onze eerste banger uit krijgen of niet? Wat krijgen we morgen een banger? 81 plus 200 goals. Oké, we krijgen hier gewoon een goede speler op. Tielemans, ik dacht al de Bruyne. En Tielemans gaan we gewoon discarden.
Oké, 5 keer 24 plus player spec. Let's go, het is geopend. Dan krijgen we nu UEL, man of the macho. Pedro González, 87 credit. What the fuck? Jordi Alba, Depay, Andanovic en Declan Rice. Heb ik het helemaal niet, dan gaan we gewoon in de Discord, man. Oké, hebben we hier nog een nieuwe pack op? Ja, sowieso. Oké, hier pakken we echt niks uit. Gewoon een centrale van de middenvelder van Arsenal, Fabio Vieira. Ja, dit is niet zwaard. Denk ik. Dus, ja. Terug naar het main account. En dan gaan we wel zien wat er veranderd is. Ja. Dit zou zijn een beetje mijn games, maar ja. Dat pak ik niet in de video. Dus ja. We gaan terug naar EA FIFA 23 in. EA Sports FIFA 23. En we zullen wel zien wat we nog kunnen doen. Misschien gaan we nog eens een 80 keer 80 plus maal 3 doen. 85 plus maal 5. Ik hoop dat ik een 80 plus maal 3 kan doen. Dat ik er geen team voor ik moet voor het inleveren. Ja, 80 plus maal 3. Steven Gerrard wil ik graag nog doen. Maar eigenlijk heb ik nu al een veel beter center mid. 80 plus triple upgrade. Rare players minimum 10. Oké. Rare gold. Gold rare. Gewoon vlekken inleveren. Camp. Anko. Grimaldo. Lucas Vazquez. Bukayo Saka. Duncan. Rogot. Servi. Martinez. Oké, wat is deze? What the fuck, EA? Picture of fucking shit. Picture of fucking shit, EA. Ik ben gewoon een fucking NPC te doen. Ik had me daar totaal niet bij met dat zo te laten. Zo te laten dingen zijn, hè? What the fuck, EA? We gaan een fucking NPC te doen. En dat is lukt niet. Ik wil het niet gewoon 3 keer de 85 plus te doen. Allee, 3 keer de 80 plus, wauw. Hey, kan ik opnieuw beginnen. World Rare. Lekken, wie had ik dan nog? Kemp. Anko. KLWP pakken, left wingback. Legion. RWB. Charderup. Saka. Duncan. Rovot. Servi. Riker is. Martinez en Rui Diaz. Rui Diaz. Hopla! De 80 plus triple upgrade.
Wat gaan we eruit krijgen? Drie keer 80 plus player spec. Oké, sowieso aan borden. Dus het is sowieso meer wat ik erin heb gestoken. Ruben Neves, oké. Ruben Neves. Ricardo Horta. Taremi. Ja. Dat was een beetje voor vandaag de opnames. Ik ga nu mijn bed in en beetje YouTube chillen en ja, let's go. Oké, boys and girls, dit is de laatste dag van de FIFA video. En ja, we hebben vandaag weer iets vrijgespeeld. PlayStation Draft Future Stars Kudus. Dus van Ajax natuurlijk, Kudus. Verder kijk, ja, van Ajax gooide zo een superiode. Zoals ik zou zeggen. En dat is een van mijn favoriete spelers bij Ajax, Mohamed Kudus. Echt wel een tof speler. En nu hebben we ook, moet je zien, wat ik toen gepakt heb. Borussia Dortmund, dus ik moet voor BVB gaan. En ja. Oké. Ik ben dus ook voor de BVB gaan. Oh, welke level zijn we? Oh joh, we zijn al level 7. Oh joh. We hebben straks of morgen misschien al een rare megapack. We gaan snel nog aan die rare megapack komen. Oh joh. Oh, kreet vallen. Ja. Kreet vallen. Stop. Barça. Ja, boys and girls, we hebben een premium goldpack en een jumbo premium goldpack. Voor het winnen van El Draft. De eerste premium goldpack openen. En daar krijgen we niks uit. Daar krijgen we goalkeeper, krijgen we Ospina uit. Ospina die ik waarschijnlijk al in de club heb. Nee, toch niet. We krijgen Maxime. Nee. Nog naar beneden. Oké. Ik heb vandaag een walkoutje. We zijn er met Eriksen. Eriksen. Komt u. En Inca coin. Lekker. Hebben we een preview pack? Nee, nog 10 minuten wachten en we een preview pack. Ondertussen ga ik de nieuwe draft opstarten en ja, let's go. Oké, wij gaan voor een 4-3-3 met een valse 9. En wie gaan we krijgen? Wij gaan R9 pakken, sowieso R9, sowieso. En Jardinho. Wel wat goede dingen. Leftwinger. Harry Kewell sowieso. Center mid. We gaan voor Eriksen. CDM. De controleur aan het middenveld gaan we gaan voor Tielemans. En voor center mid gaan we gaan voor. Sorry, Leuter Matthäus. Voor rechtsback gaan we gaan voor. Meunier. Voor centerback gaan we gaan voor Garf. Is Premier League. En Ruben Diaz. Dan gaan we gaan voor. Ja, Nuno Tavares. En als goalkeeper. Gaan we al kiezen voor Trap. Maar misschien dat we een betere goalkeeper, Premier League goalkeeper krijgen. Lafont zou ook wel kunnen gaan in principe.
Heb ik eigenlijk een Portugees? Nee, toch? Hoe komt dat hier dan op? Nog chemistry staat? Nou. Weird. Oké. Left back, Joao Cancelo. Joao Cancelo. Die heb ik ook in mijn team. Dan een nieuwe. Ja, Emerson Royal, maar die gaan we niet gebruiken. Sorry, ik moet gaan voor John Dagur Thorstensson van OSL. Op we gaan Moses Simon pakken. Ex-Gent. Anders van Amerika. Ja. Zijn het voor. Zoals Felix wou stellen, niemand. Klaus. Diogo Jota. Is goed als. Ja. Right back. Ja, Richie de La. De. Oké. Ik ga nu een potje spelen, waarschijnlijk ga je dat potje ook streamen. Misschien ga ik het nog even streamen vandaag of morgen. We zullen het zien. Oké, boys en girls, nu kunnen we normaal gezien een preview pack doen. Jazeker, apotheker. En we krijgen gewoon een combobol Libertadores uit Giannetti. Krijgen we iets meer erachter? Igalo, wauw, en dan zo. Wauw, niks echt. Oké, boys en girls, ik heb dus een 5 maal 5. Weer. 5 voor 5, 85 maal 5 gecomplete en. Hopelijk krijgen we straks iets. Weet je. Een betere speler. Ja. Ik moet nog. Beter uit de 35 toe rijden. Dan de completions van. Ja, dat is beter uit, maar ik hoop, ik denk van niet. Zullen we zien straks vanavond om 7 uur. Oké, boys and girls. Tweede potje van de draft gewonnen. Mijn headset tikt in. Maar, we hebben dus het tweede potje gewonnen. Wat dus betekent dat wij een nieuwe hero hebben vrijgespeeld. Een nieuwe hero. Gewoon een hero hebben vrijgespeeld. We hebben Good Heroes 10 vrijgespeeld. En. Het ziet er echt wel een goed kaartje uit, maar niet dat ik dat kaartje ga gebruiken. Dat is een van de Premier League, ja.
Ledley King. Verwacht, wie heeft hij gespeeld? Alleen maar voor Spurs. Die, ja. Dat is gewoon een zieke, zieke folder. Nu ga ik de draft proberen uit te spelen. Ofwel gaat dat vandaag zijn, ofwel gaat dat morgen zijn. Ik hoop dat ik de draft nog kan uitspelen. Anders ga ik morgen gewoon de draft uitspelen en dan ga ik de rewards gewoon in deze video stoppen en dan stop ik de video. Dus ja, we zullen dat doen voordat we de video gaan doen. Maar ja, het is avond om 7 uur. Het is nu 17:27, dus om een anderhalf uur hebben we sowieso de daily login om 7 uur vanavond. Dus let's go. Oké, boys and girls. Het is dus 7 uur gepasseerd. En dat betekent daily login tijd. En hopelijk krijgen we vandaag een mooie walkout. Maar ik denk van niet. Daily login upgrade. De laatste van de reeks. Dus ook de laatste SBC dat we doen van deze video. Ik ga hem juist nog op de tweede account ook nog doen. En hier is de daily login upgrade. De laatste keer dat we eruit in de final of zo kunnen pikken. En we gaan gewoon voor Papin. Of voor. We gaan een keer voor de Belgische legend, Eden Hazard. Hebben we het nog niet zo slecht gedaan. Fit champs, quality points, oké. Dat is goed dat we fit champs, quality points krijgen, maar ik ga het toch niet doen. Dus ik ga toch geen fit champs spelen. En we hebben de 12 completions gedaan. We krijgen een 85 plus 2 players pack en een 5 keer 85 plus players pack. Oh. Eigenlijk al dat ding gedaan. Nu krijgen we dus onze pack. Eerst 81 plus 2 de golds. Daar krijgen we een borden uit. Italiaans Cam Pellegrini. Wauw, Pellegrini. Lekkere pack. Koundé ook. Pellegrini gaan we spijtig nog moeten discarden. 85 plus 2 red gold playspect of 2 playspect. Het is sowieso een borden. Engels, striker, Harry Kane. Eerste keer dat ik Harry Kane pick op de main account. 86 trap. Decent packsje, decent packsje. Ik zou het vragen. 5 keer 85 plus playspect. En het gaat. Het is een man of the match. Het is Pedro Gonçalves. Oké, die hebben we ook op de allee. Guendouzi! Bro, what the fuck? Guendouzi. What the fuck, we pakken gewoon fucking Guendouzi. Which birthday Guendouzi, Modric, Parejo en Aubameyang. Decent, decent, decent. Oké. Nu gaan we naar het tweede account, naar de Dylan en Sven YouTube account. Daarop gaan wij ook nog de laatste daily login doen. Daar heb ik dus de daily login, de SBC's nog moeten doen voordat ik de daily login kon doen. Dus nu zitten we eigenlijk op de main account, op de main account, op de tweede account. Het account waar ik FIFA punten in kan steken, maar waar ik eigenlijk niet doe. Waarom niet? Omdat ik dat zelf niet wil, FIFA punten insteken in eigenlijk een RTG of een account waar ik toch niet veel ga gebruiken. Een account dat ik eigenlijk niet ga gebruiken, zal ik het zo zeggen. Dan ga ik geen FIFA punten insteken. Oké. Okay. De Champions Quality Points. Weer niks om te doen voor ons. Want ik speel niet echt voor Champions, omdat ik het heb van waarom zou ik voor Champions spelen als ik toch niet online speel. En nu hebben we dus de daily login. Voor ons komen. En we zetten Borrero erin. En we hebben hier ook nog de playerpick.
En hier gaan we voor Al-Owayran. Owayran. Of Gabriel Martinelli. Al-Owayran. Daar gaan we voor Al-Owayran. En we hebben hier ook nog Team Progress. Hier gaan we voor Rangers of Celtic. Celtic. Fuck Rangers. Op deze account. Ik weet niet wat ik op de main account gedaan heb, maar hier. Oké, 85 plus 2 rare gold. En 5 keer 85 plus. Als we hier iets beter uitpikken, dan Harry Kane. Als we hier een Messi uitpikken, wajo. En Mbappé. 81 plus 2 rare gold. Altijd spannend. Hier krijg je gewoon de expansion. Luis Alberto, 83 credit. Waarvan ik de 2 al heb, dus die gaat gewoon discard worden. Oké, 85 plus 2 players pick. Oké, hier krijg je een wildcardje uit. Duits, centermid, Bayern München, Goretzka. En dan krijgen we Jordi Alba. Die dat we dubbel hebben. Dus die discarden gewoon. En 5 keer 85 plus. Hier is een goed in zitten. Ook een walkout. Ja. Trent Alexander-Arnold, Walker, Busquets, Pedri en Verratti. Dan vond ik de 5 keer 85 op de main account toch veel beter. En hier hebben we geen dingen meer. Oké, dan gaan we deze video afsluiten. Hè. Gaan we naar de main account terug gaan. En... Oké, boys en girls, ik wil jullie graag bedanken voor het kijken naar deze FIFA video. Ik weet niet hoe lang dat die geworden is, maar ik wil jullie graag sowieso bedanken voor het kijken naar mij en naar deze FIFA video op dit kanaal. Ik ga die nu, vandaag of morgen nog editen. Dus ik wil jullie graag zeker hard genoeg bedanken voor het kijken naar deze FIFA video. We hebben heel wat leuke shit gedaan. We hebben een icon vrijgespeeld. En we hebben heel wat leuke shit in deze video kunnen doen. En ja, het was echt wel een leuke video om te maken. Ik vond het echt wel een hele leuke FIFA video om echt te maken. Het was misschien minder tof om zo weer een lange FIFA video te krijgen. Maar ik heb elke dag de dialoog ingedaan. En het was gewoon legendary. Gewoon fucking legendary hoe dat ik die video heb gemaakt. En het was gewoon fucking legendary. Dus ik wil jullie graag zeker graag bedanken voor het kijken naar deze FIFA video. En ik zie jullie guys graag terug dinsdag met een nieuwe video. Ik weet nog niet wat voor een video dat we gaan opnemen of gaan maken. Waarschijnlijk weer een vlogje, dus ja. Stay tuned naar mij, deze video. Misschien gaan we een reageren. Alleen wat zomaar PlayStation 2, 3 of 4.0 of ja. Ik ga eens nog eens zien welke video ik kan pushen. Op dit account. Dus ik wil jullie graag straks bedanken voor het kijken naar deze video. Het was mij genoeg om deze video, FIFA video te maken. Dan zie ik jullie graag straks terug bij een nieuwe FIFA video of een nieuwe video. In het algemeen een nieuwe video. Waarschijnlijk een FIFA video waarin ik mijn rewards nog ga openen en dit en dat. Dat gaat er dinsdag waarschijnlijk aankomen en vrijdag. Ik wil zien wat ik kan uploaden. Dus ja, bedankt voor het kijken naar deze video op dit kanaal. En dan zie ik jullie graag terug bij een nieuwe video. Dinsdag. Bye bye!